worden overal maar van beschuldigd dat we voor het stikstofplan en meerdere dingen. En nou is het een keer tijd dat de boeren in Nederland een stem uitbrengen en laten horen dat zij niet elke keer de zondebok moeten wezen. Nou, ik teel bijvoorbeeld zelf mais en nou heeft de overheid heeft een regel ingesteld met de onderzaai. Nou, dat heeft me gewoon veel geld en veel opbrengst aan de mais gekost. Veel schade gereden. En uiteindelijk schieten we daar niks mee op. Ook de natuur heeft daar niks mee voor. Waarom worden die regels jullie opgelegd dan? Bijvoorbeeld dat zaaien van gras onder de mais? Nou, dat gras dat zaaiden we eigenlijk altijd al na de mais. Als een soort vanggewas. En dat is natuurlijk goed. Dat bindt de stikstof uit de lucht. En dat komt dan weer in de grond. En dan de hele winter staat daar eigenlijk zo'n mooi gras op. Maar als wij bijvoorbeeld half oktober gingen hakselen, dan deden wij daarna dat groen bemesten, dat vanggewas erin. En dan kon dat perfect op onze tijd en op onze wijze. En dan kon je het land ook mooi even netjes vlak leggen, als het bijvoorbeeld schade hadden gereden. En nu mag dat niet meer. De regel is 1 oktober geworden. Nou, wanneer hakselen we nog voor 1 oktober? Dat is soms ook heel moeilijk in Nederland. En als we nu bijvoorbeeld schade rijden aan die onderzaai, ja, dan moeten we het zo laten. Dus dan staat het hele winter bijvoorbeeld het land vol met sporen. En is dat dan zo goed dat het land het hele winter vol bijvoorbeeld met sporen staat? Dus ik heb mijn twijfels bij die regels of dat allemaal wel nodig is in Nederland. En nou hoop ik eigenlijk dat de mensen in Nederland, niet alleen Den Haag, maar ook de consument in de winkel, eens wakker wordt. Wat voor werk wij als boeren 24/7 doen om het voedsel voor Nederland. En we zijn natuurlijk ook een groot exportland. Om dat allemaal te produceren. En dat wij daar dag en nacht druk mee zijn. En dat we niet steeds maar weer af worden geschilderd als die boeren die alles fout doen en overal verantwoordelijk voor zijn. En dat ik vind dat de boeren nu maar eens van zich moeten laten horen. Want de maat is vol.